Brennan, and I'm a ministry intern at Grace International Church in Bruges. Dus zoals jullie gehoord hebben ben ik Brennan en ik ben een stagiair bij Grace International Baptist Church. Dus bij de Grace International Baptist Church. And I have lived in Belgium now for 2 years as of this week. Ik heb nu deze week is het nu 2 jaar dat ik in België woon. And I'm married. I have my wife and my daughter. Ik ben dus getrouwd. Ik heb ook een dochter. My daughter is 4 years old, going on 13. Mijn dochter is 4 jaar oud. And she speaks great Dutch. En ze kan perfect Nederlands. En ik kan alleen een beetje spreken Nederlands. En ik kan dus een beetje spreken. Yeah, but I am certainly glad that I can be with you today. Ik ben ook heel blij dat ik hier mag zijn bij u. I see several familiar faces from my time with you a couple months ago. Ik zie bekende gezichten van enkele maanden geleden. And it is truly an answer to prayer, and we're really grateful that you now have a new pastor. Mijn gebeden zijn eigenlijk verhoord en ik ben blij dat jullie een nieuwe voorganger hebben. It's truly, a church is a church because the Lord gives the pastor. De kerk is een kerk wanneer de Heer ons een voorganger geeft. And so we're truly grateful that the Lord brought your new pastor to you. Dus we zijn echt dankbaar dat de Heer jullie een nieuwe voorganger heeft gebracht. I'm excited to share with you something that I did together with another church a few months ago. Ik wil graag delen met jullie over iets wat ik gedaan heb met een kerk enkele maanden geleden. When you're part of ministry, you get put in a network all across the world. Als je deel uitmaakt van een bediening, dan word je over heel de wereld uitgezonden. And it's truly a blessing and an honor. Dat is een eer en een zegen. So I have actually a friend who was a pastor in Amsterdam. Ik heb een vriend die ook een voorganger is in Amsterdam. And he invited me to be a part of one of their series on the attributes of God. En hij heeft mij uitgenodigd om deel uit te maken bij wat is het called? The attributes of God. The attributes of God. And so I want to share with you the one that I got to teach, and that is God's grace. En ik wil graag delen over Gods genade. And so if you have your Bibles, go with me to Romans 5, either in your app or in your Bible. Dus we gaan naar Romeinen 5. So I want to share with you an embarrassing story. Ik wil een beschamend verhaal vertellen. I think we all have things in our life that we'd rather just people not know, yeah? Er zijn wel zaken in ons leven dat we liever hebben dat anderen niet weten. Things that we're not proud of or maybe a little bit embarrassing. Dingen waar we niet trots over zijn of die beschamend zijn. So in 2013, my wife and I were traveling Europe. In 2013 zijn mijn vrouw en ik aan het reizen in Europa. Actually, it was the time of our lives that we were trying to decide where God would take us. Het was een periode in ons leven dat we wilden zien waar God ons naartoe zou brengen. And one of the stops on that trip was in Copenhagen, Denmark. Een van de stops tijdens die reis was in Kopenhagen, Denemarken. And my wife's birthday was just the week before. En mijn vrouw, haar verjaardag was juist een week ervoor. And one of the gifts I wanted to give her was take her on a boat trip through the harbors of Copenhagen. En een van de cadeaus dat ik haar wou geven was een boottrip door de haven van Kopenhagen. And we got there a little bit early, and we had our tickets purchased, and we were just waiting. Dus we kwamen daar een beetje eerder aan. We hadden al tickets gekocht en we waren aan het wachten. And rather than stand in a line for a long time, we decided to sit on a bench a little ways off. En in plaats van in de lange rij te wachten, besloten we om op een bankje te zitten, een beetje verder. Nobody was in the queue yet, so we should have had plenty of time. En niemand was in de lijn, dus we hadden nog veel tijd. And we saw this group of, I don't know, about 12 to 13-year-old boys. En we zagen een groep van 12 à 13-jarige jongens. And it was obvious that it was probably a school group. Het was waarschijnlijk een schoolgroep. And that they were probably going to be getting on the boat at the same time with us. En ze gingen waarschijnlijk ook op hetzelfde moment samen met ons op de boot. But they weren't in the line yet, so we felt like we had some more time to wait. Dus ze waren nog niet in de rij, dus we hadden nog wat tijd om te wachten. And all of a sudden, as if a whistle had blown, they ran to get in line. En toen er gefloten werd, renden ze allemaal om in de rij te staan. And so, of course, we wanted to get a good seat, so we grabbed our things and started running for the line as well. En dus wij wilden ook een goede plaats, dus we pakten onze zakken en we renden ook naar de rij. And in the queue line was these chains that kind of made you go back and forth. Dus in de rij waar je naar achter en naar voren kunt gaan. And so, in order to get a little bit faster, since there's nobody really in the queue yet, my wife decided to go underneath of the chain. Dus mijn vrouw besloot dan om onderaan
van onder in de ketting door te kruipen om sneller te gaan. And being the man, I carried the heavy backpack. En ik als een man heb de zware tassen gedragen. So I get down, I try and go under. En ik probeer daaronder te kruipen. And what of course happens? En wat is er dan gebeurd? Any guesses? Kan jullie raden? My pants split. Mijn broek barstte open. And I was like, well, what do you do? En ik dacht bij mezelf, wat doe ik dan? Of course I'm embarrassed. En ik was echt wel beschaamd. I wasn't sure. Do I get on the boat? Ik wist niet of ik nog op de boot moest stappen. Do we turn around and go back to the hotel so I can change? Of moest ik teruggaan naar het hotel om me om te kleden. And here come all these boys. En daar kwamen al die jongens. And I just thought, let's just get on the boat. En ik dacht gewoon, ga gewoon op de boot. So I threw my coat over myself, made myself discreet. Dus ik had mijn jas over mijn broek gehangen en maakte mezelf een beetje And discreet. we went for a ride. En we gingen op de boot. And it was fine, no one I don't think ever noticed. En niemand heeft het ooit opgemerkt. But I will say it made for an interesting walk back to the hotel. Maar het maakt wel een interessante wandeling terug naar het I hotel. managed to carry my bag in front of me and tie my sweatshirt behind me, and I was not seen, I think. Dus ik had mijn trui rond mijn middel gehangen en mijn zakken voor me gedragen. There's just some parts of our lives that we just don't want other people to know about. Dus er zijn sommige delen in ons leven dat we niet willen dat andere mensen het weten. And while that's maybe a more funny, more innocent moment, there are more serious things about our lives that we are more private about. Er zijn ook meer serieuze zaken waar we privé over zitten. Sometimes we have things in our lives that we might say, well, if they knew this about me, they wouldn't want anything to do with me. Sometimes there are things that we wouldn't want people to know. Soms zijn er zaken dat we niet willen dat anderen het weten. We think they wouldn't want to be with us if they knew more about us. Dan denken we dat ze niet bij ons zouden zijn als ze het weten over ons. Things like addictions. Zoals verslavingen. Addictions with porn, drugs, food, and self-hurt. Dus met porno of drugs of voedsel of zelfverminking. Things like depression. Of depressie. Some of the most depressed people seem to be the happiest people that we know. Sommige depressieve mensen lijken wel de meest gelukkige mensen die we kennen. There was this lady from our church staff back in the United States. Er is een vrouw uit de kerk in de Verenigde Staten. And she was extremely happy and joyous. Ze was extreem gelukkig en heel vrolijk. You would never guess that she struggled with depression. Je zou nooit kunnen raden dat ze met depressie te kampen had. Yet one day she decided to end her life because she was so depressed. En op een dag besloot ze haar leven eigenlijk weg te gaan van haar leven omdat ze zo depressief was. You would never know. En je zou het nooit kunnen raden. She didn't want you to know. She wasn't proud of it. En ze wou ook niet dat mensen het wisten, want ze was er niet trots over. Maybe there were broken relationships that we're not proud about. Misschien zijn er relaties waar we niet trots over zijn. Maybe relationships with our children. Een relatie met onze kinderen. Or our parents. Of met onze ouders. Or brothers and sisters. Of broers of zussen. Sometimes we're just not proud about the way and the things that we've said to our friends and our family. Soms zijn we niet gelukkig over de dingen, op de manier waarop we iets zeggen tegen onze families en vrienden. Maybe we're not proud of our failures. Misschien zijn we niet trots over onze mislukkingen. For some of us, maybe university wasn't the thing that worked out. Voor sommigen was een universiteit misschien iets wat niet lukte. And we have to face our family and our friends and say, you know what, I didn't make it. En we moeten dan kunnen vertellen tegen onze ouders of vrienden dat we het niet konden. Maybe we faced abuse in our lives and we're really quite ashamed that has happened. Of we zijn ook mishandeld geweest en we schamen ons ervoor. And the list goes on and on and on. En de lijst gaat zo door en door. And there's just things in our lives that we think, if they knew, they wouldn't want anything to do with me. En ik denk, er zijn dingen in ons leven dat als mensen het wisten, dan wilden ze niks met ons te maken hebben. And we can be tempted to think that God wouldn't want anything to do with us either. En we denken dan ook dat God niks wil te maken hebben met ons. We think God can't love me like this. We denken dat God niet zal van ons kunnen houden op die manier. That's just simply not true. Maar dat is gewoon niet waar. Does anyone like Star Wars? Houdt iemand van Star Wars? Okay, I'll classify myself in the category of nerd. Dus ik categoriseer mij als nerd. That's universal, I guess, nerd. Ja. That's funny. All right, I love Star Wars. I don't know what it is, but when I was young and I watched it, I was just instantly attached. Dus ik hou van Star Wars, ik weet niet waarom, maar ik was direct
Ik was er direct mee gepakt. And when I watched them when I was young, I just loved the battle scenes, the fight scenes. Dus toen ik klein was, hield ik veel van die gevechtscènes. You know, it's a little bit of the fantasy. Dat is een beetje fantasie. And it's the battles, it's the good versus evil. Dat is een gevecht tussen goed en kwaad. It's the classic battle, good versus evil. Dat is een klassiek gevecht tussen goed en kwaad. And there's something in you that just thinks good has got to win. En er is iets in jou dat je denkt van het goede moet winnen. If you think back over most of the most popular films that are loved, it's the classic battle of good versus evil. Dus de klassieke films waar ik van houden gaat eigenlijk over een gevecht tussen goed en kwaad. And why is that? En waarom is dat? We just want to see that good can win. We willen gewoon zien dat het goede kan winnen. It gives us hope. Het geeft ons hoop. And we kind of see another classic battle of good versus evil in Romans. We zien ook een klassiek gevecht tussen goed en kwaad in de Romeinen. And so if you join me in Romans 5, starting in verse 12. Dus Romeinen 5, beginnend bij vers 12. It says, when Adam sinned, sin entered the world. Adam's sin brought death. So death spread to everyone, for everyone sinned. Yes, people sinned even before the law was given, but it was not counted as sin, because there was not yet any laws to break. Still, everyone died. From the time of Adam to the time of Moses, even those who did not obey an explicit command of God as Adam did. Now Adam is a symbol, a representation of Christ, who was yet to come. But there's a great difference between Adam's sin and God's gracious gift. For the sin of this one man, Adam, brought death to many. But even greater is God's wonderful grace and his gift of forgiveness to many through this other man, Jesus Christ. Daarom, gelijk door één mens de zonde de wereld is binnengekomen en door de zonde de dood, zo is ook de dood tot alle mensen doorgegaan, omdat allen gezondigd hebben. Want reeds voor de wet was er zonde in de wereld. Maar zonde wordt niet toegerekend als er geen wet is. Toch heeft de dood als koning geheerst van Adam tot Mozes, ook over hen die niet gezondigd hadden op een gelijke wijze als Adam overtrad, die een beeld is van de komende. Maar het is met de genadegave niet zoals met de overtreding, want indien door de overtreding van die ene zeer velen gestorven zijn, veel meer is de genade Gods en de gave bestaande in de genade van de ene mens, Jezus Christus. So we see the battle between good and evil. Dus we zien een gevecht tussen goed en kwaad. And this passage can at times be a little bit tricky to understand. Het is een beetje moeilijk om te begrijpen. Because we see Adam and Christ compared almost as equals. Dus we zien dat Adam en Christus bijna als gelijken worden vergeleken. But we understand that Jesus is supreme. Maar we begrijpen wel dat Jezus hoger staat dan Adam. So why do we see that Adam and Jesus are compared together against one another? Waarom worden Adam en Jezus dan vergeleken met elkaar? It's because through Adam we're offered a heritage. Want door Adam is er een erfenis gekomen. And through Jesus we're offered a heritage. En ook door Jezus een erfenis. Two men that had a great impact on the world on almost the same magnitude. Dus twee mannen die een grote impact hebben gehad op de wereld, op dezelfde manier bijna. And through this comparison we are offered a choice. En door deze vergelijking is ons een keuze aangeboden. We're offered a heritage with Adam and we're offered a heritage with Jesus. Dus een erfenis met Adam en een erfenis met Jezus. And so we see that there's a choice. Dus we zien dat er een keuze is. And sometimes people ask, well, why did God make a choice? Soms vragen we ons af, waarom heeft God een keuze gemaakt? Why isn't it just natural that I choose Jesus? Waarom is het niet natuurlijk dat ik gewoon voor Jezus kies? Well, why must people decide one or the other? Waarom moeten mensen kiezen voor het een of het ander? Doesn't that cause quite a bit of confusion? Zorgt dat niet voor verwarring? But God designed us to have free choice. Maar God heeft ons gemaakt om een vrije keuze te hebben. God could have chosen to make us all love Him by default. God kon ervoor kiezen dat we van hem zouden houden. But God wanted people that chose to love Him. Maar God wou mensen die kozen voor hem om van hem lief te houden en lief te hebben. He wanted a deeper, closer relationship with us. Dus hij wou een diepere relatie met ons. You know, if you're required to love somebody, it's just not quite the same. Als je geëist wordt om van iemand te houden, is dat niet hetzelfde. That's what we find when we find someone to marry, someone to love. That's something quite unique.
Dus als we iemand vinden om mee te trouwen of wat te houden, is dat uniek. You know, when it's your brothers and your sisters and your parents, you just kind of have to love them, right? Als het jouw broers of zussen zijn, dan moet je ook van hen houden. But a spouse, you choose to love. Maar een echtgenoot of echtgenote, daar kies je om van te houden. And it's amazing because you see this person that you offend and that you hurt. En het is ook het is een persoon die je ziet kwetsen en triestig zijn. But yet they choose to love you nonetheless. Maar toch kiezen ze om van jou te houden, wat er ook gebeurt. And through that we see the beauty of free choice. En daardoor zien we ook de schoonheid van de vrije keuze. And we see how deep the relationship is made because of free choice. En we zien ook hoe diep de relatie gemaakt is door de vrije keuze. God designed us to choose Him. En God wil dat we voor hem kiezen. Everything about the way we were designed about free choice was because He wanted a deep relationship with you and me. Dus God wil eigenlijk een diepere relatie met ons. So let's take a look at verse 15 and we're going to make several comparisons. We zullen kijken naar vers 15 en vergelijkingen maken. It says, "But there is a great difference between Adam's sin and God's gracious gift. For the sin of one man, Adam, brought death to many. But even greater is God's wonderful grace and His gift of forgiveness to many through the other man, Jesus Christ." Maar het is met de genadegave niet zoals met de overtreding, want indien door de overtreding van die ene zeer velen gestorven zijn, veel meer is de genade Gods en de gave bestaande in de genade van de ene mens, Jezus Christus. So our first comparison that we see between Adam and Jesus is punishment versus forgiveness. Dus de eerste vergelijking die we zien tussen Adam en Jezus is straf en vergeving. Through Adam, we can receive punishment. Door Adam krijgen we dus de straf. Through Jesus, we receive forgiveness. En door Jezus krijgen we vergeving. Adam gave us the burden of sin. Adam gaf ons de last van de zonde. I like to compare sin to a disease. Ik vergelijk graag de zonde met een ziekte. Sin is a disease that we pass on to every generation. De zonde is een ziekte die we doorgeven aan elke generatie. It's the idea that imperfect things cannot produce a perfect thing. Het is het idee dat niet perfecte zaken kunnen geen perfecte zaken voortbrengen. Have you ever seen how many updates you get on your smartphone? Heb je gezien hoeveel updates er op je smartphone komen? I'll open my phone and I'll say 15 new updates and I think, I just did that yesterday. Ik kijk naar mijn gsm en ik zie opeens 15 updates. En, Why? Because things aren't perfect. waarom? Omdat dingen niet perfect zijn. Imperfect things cannot make perfect things. Dus niet perfecte dingen kunnen niet perfect worden. We have to continually work and strive towards becoming better. Dus we moeten continu werken en streven om beter te worden. You see, God created a standard. God heeft een standaard gecreëerd. The standard that God set was holiness, perfection. Dus de standaard van God is eigenlijk heilig zijn, perfectie. Why does God get to make that standard? Waarom heeft God die standaard voor ons gemaakt? Well, first of all, because He's God. Eerst en vooral omdat Hij God is. But God is perfect. Want God is perfect. And we are very obviously not. En wij zijn niet perfect. I know that we all can admit very easily that we make mistakes. We kunnen allemaal toegeven dat we fouten maken. We cannot do anything perfectly. We kunnen niets perfect doen. So God gets to set the standard because He is holy. En God heeft die standaard gemaakt omdat Hij heilig is. And when He gave the standard to Adam, Adam fell short. En toen Hij die standaard aan Adam gaf, dan kwam hij tekort. And when Adam sinned for the first time, that created a debt. A debt. Schuld. Toen Adam voor de eerste keer zondigde, heeft dat een schuld gecreëerd. It's like when we have a debt, there's only one option but to pay. Ja, dus er was een dood en er was maar één optie om het te betalen. If you sin, you must pay. Dus als je zondigt, moet je betalen. And in Romans 6:23 it says, the payment for our sin is death. En in Romeinen 6, 23. 23. The payment for sin is death. Dus de betaling van de zonde is eigenlijk de dood. We must pay for our sin. Dus we moeten betalen voor onze zonden. And we get a choice. En we hebben een keuze. We get to choose between Jesus, who paid for us, We kunnen kiezen voor Jezus die voor ons heeft betaald. or we can choose for ourselves to pay. Of we kunnen kiezen voor onszelf om te betalen. Sin requires a death. De zonde eist de dood.
But Jesus gave us a second choice of choosing to have forgiveness. Maar Jezus gaf ons ook een tweede keuze voor de vergeving. We say, well, why does Jesus get to pay for us? We vragen ons af, waarom moet Jezus voor ons betalen? If Jesus could pay, why can't I pay for somebody else? Als If Jesus could pay, why can't I pay for somebody else? Als Jezus kan betalen, waarom kan ik niet voor iemand anders betalen? If I have a debt so great, I can't afford to pay for somebody else's. Als ik een grote schuld heb, kan ik het niet veroorloven om voor iemand anders te betalen. But Jesus lived on earth and had choices just like you and I. En Jezus kwam op de aarde en hij had ook keuzes zoals jij en ik. And every time Jesus chose perfection. En iedere keer opnieuw koos Jezus voor perfectie. We see that when Jesus wandered in the desert with Satan. We zien dat toen Jezus in de woestijn was met Satan. Satan gave Jesus multiple chances to choose sin. Satan gaf aan Jezus verschillende kansen om voor de zonde te kiezen. Satan even offered to bow out and give Jesus everything if he would just worship him instead. De Satan bood hem aan om hem alles te geven als Jezus eigenlijk de Satan zou aanbidden. But Jesus always chose perfection. Maar Jezus koos altijd voor perfectie. So therefore Jesus owes no debt. Dus Jezus heeft geen enkel schuld. So he can choose to pay for you and for me. Dus hij kan wel kiezen om voor jou en voor mij te betalen. And in this verse we see that through Adam we could receive punishment, but through Jesus we see that we receive forgiveness. Dus in deze vers zien we dat we door Adam de straf krijgen en door Jezus de vergeving. So first we can choose punishment versus forgiveness. Dus we kunnen kiezen voor de straf versus de vergeving. Let's look at verse 16. Kijk naar vers 16. And the result of God's gracious gift is very different from the result of that one man's sin. For Adam's sin led to condemnation, but God's free gift leads to our being made right with God, even though we are guilty of many sins. En het is met het geschenk niet zo als door het zondigen van één, want het oordeel leidde van één overtreding tot veroordeling, maar de genadegave van vele overtredingen tot rechtvaardiging. And so in this verse we find conviction versus reconciliation. Dus we zien in deze vers overtuiging versus verzoening. Through Adam we are convicted. Convicted. Door Adam zijn we overtuigd. When we look at a court of law, if someone's convicted, they are that. They are a murderer. Veroordeeld. Dus als we naar de wet kijken, dan is iemand veroordeeld door de wet. And from then on out, that person is known as a murderer. En van dat moment wordt de persoon gezien als een moordenaar. He has a conviction put over him. Dus hij is veroordeeld, heeft een veroordeling boven zijn hoofd. And through Adam, we become convicted. En door Adam zijn we dus veroordeeld. We are labeled as sinners. We zijn gelabeld als zondaars. And that leaves us without any hope. En dat laat ons zonder hoop achter. If we choose the heritage of Adam, we must pay for our own sin. Als we de erfenis van Adam kiezen, dan moeten we zelf betalen voor onze zonde. And the end of it means death and separation from God. En het einde betekent de dood en weg van God. There's literally nothing we can do but die. Er is niks dat we kunnen doen dan doodgaan. And for people, this is really difficult to understand. Voor mensen is het moeilijk om dit te begrijpen. Why would God let us just die? Waarom zou God ons gewoon laten sterven? Isn't God a God of love? Is God geen God van liefde? But that's exactly the point. Maar dat is juist het punt. God is a God who loves us and wants us to love Him. En God is een God die wil dat we van hem houden. And that's why we were left with the choice between Adam and from Jesus. En daarom zijn we overgelaten aan de keuze tussen Adam en Jezus. Jesus gives us reconciliation. Jezus geeft ons verzoening. And grace is what restores us to God. En de genade herstelt eigenlijk onze relatie met God. I love the word reconciliation. Ik hou van het woord verzoening. It's not really a word that even in English we use that often. Zelfs in het Engels gebruiken we dat vaak. I'm not exactly sure how that works in Netherlands, but in English we don't use it much. Dus we gebruiken het niet veel in het Engels. And what I love about it is the feeling that you get through the word reconciliation. Wat ik ervan hou is het gevoel dat je krijgt door het woord verzoening. I kind of think of a reunion, if you will. Ik denk aan een reunie. I think about like the prodigal son.
De verloren zoon, ik denk aan de verloren zoon. The parable that Jesus told about the son who runs away and rejects his father. Dus een parabel waarin Jezus vertelt dat de zoon wegloopt van zijn vader. And through Jesus we can have reconciliation. En door Jezus is er verzoening. We can come back to the Father who has desperately waited on the doorstep for us to come home. Dus we gaan terug naar de vader die hopeloos aan het wachten was. Through grace we have reconciliation, through Jesus paying for us. Door genade hebben we dus verzoening, Jezus die voor ons heeft betaald. Through Jesus we can be brought together with God. Door Jezus kunnen we eigenlijk teruggaan naar God. No longer will we be looked at as convicted. We worden niet langer gezien als veroordeelden. No longer will we be seen as sinner. We worden niet gezien als zondaars. Now we're seen as forgiven. Dus we worden gezien als vergeven. What I love is when we stand before God Als we voor God staan. and God looks at us, He no longer sees us as sinner. Dus als we voor God staan en Hij kijkt naar ons, ziet Hij ons niet meer als zondaars. He sees us with the blood of Jesus covering us. Hij ziet ons met het bloed dat Jezus ons heeft gedekt. And instead of sinner, He sees us as son or daughter. Dus in plaats van zondaars ziet Hij ons als een zoon of dochter. And it gives me chills. En het geeft mij rillingen. We can choose conviction or reconciliation. Dus we kunnen kiezen ofwel veroordeling of verzoening. Join me in verse 17. We gaan naar vers 17. For the sin of this one man, Adam, caused death to rule over many. But even greater is God's wonderful grace and His gift of righteousness. For all who receive it will live in triumph over sin and death, through this one man, Jesus Christ. Want indien door de overtreding van de ene de dood als koning is gaan heersen door die ene, veel meer zullen zij die de overvloed van genade en van de gave der gerechtigheid ontvangen, leven en als koningen heersen door de ene Jezus Christus. We see the next comparison that's made is enslavement versus liberty. De volgende vergelijking gaat over slavernij versus vrijheid. Through Adam we receive enslavement. Dus door Adam hebben we slavernij ontvangen, But through Jesus we receive liberty. maar door Jezus hebben we de vrijheid ontvangen. Through Adam we are enslaved to sin. Door Adam zijn we eigenlijk slaaf van de zonde geworden. And it's like what we said before, is that we become indebted. We have a debt to pay. Dus zoals reeds gezegd, hebben wij een schuld om af te betalen. And there's literally nothing we can do except for to go through death to pay for that sin. Er is dus niks wat we kunnen doen behalve door de dood te gaan en de zonde te betalen. And it keeps us away from God. En het houdt ons weg van God. It's really interesting to try and understand why it is that we must be separated from God when we have sin. Het is interessant om te begrijpen waarom we eigenlijk weggaan van God als we zondigen. I was given this glass of water. Ik heb hier een glas water And from what I see, it's pretty clean. en wat ik zie is heel schoon. But if I was to give this to you and I took a drop of water from out in the street and I just added the slightest drop, you won't want it anymore. En als ik een druppel uit de straat erin zou doen, dan zou je het niet meer willen. And I would say, you know what, it's okay, it's just a drop. Ik zou zeggen, het is oké, het is maar een druppel. You know, there's just cars and animals and, you know, I'm not even going to go into the details, but it's okay, it's just a drop. En er zijn auto's of dieren over straat, maar het is maar een druppel. And I'm sure and confident that unless you're a teenager who wants to get 5 years for drinking some nasty water, you're not going to do it. Ik weet dat... That you won't want to do it. ja, ik weet dat je het niet zou willen doen. And God is like that. En God is ook zo. The clean water is like His holiness. Het propere water is zoals zijn heiligheid. And our sin is like that dirty street water. En onze zonde is zoals dat vuile straatwater. He can't be around anything with sin. Hij kan niet zijn waar er zonde is. Just like that dirty water violates this cup, so does our sin violate His holiness. Net zoals dat vuile water dat glas water vuil maakt, zo zal ook de zonde onze geest vuil maken. And when we're labeled convicted with sin and we're enslaved to sin, we cannot come in contact with Jesus. Dus als we gelabeld zijn als veroordeeld, kunnen we niet in contact komen met Jezus. That breaks the relationship, that breaks the design that God intended for us to have. En dat breekt de relatie die God voor ons had eigenlijk. God designed us to walk right beside Him in physical form. Dus God heeft ons eigenlijk gemaakt om met hem samen te gaan. Just like Adam did in the garden before sin entered the world. Zoals Adam het ook deed in het Hof van Eden voordat de zonde binnenkwam. But when sin entered humanity, that broke our ability to have a relationship with God.
Toen de zonde binnenkwam, heeft het onze relatie met God kapot gemaakt. And we are enslaved to pay for that debt. En we zijn slaaf geworden en moeten de schuld afbetalen. But through Jesus we receive liberty. Maar door Jezus hebben we vrijheid ontvangen. Jesus liberates us from our bondage. Jezus maakt ons vrij van de band. No longer are we obligated to pay for our sin. We zijn niet meer verplicht om te betalen voor onze zonde. Jesus gives us freedom and liberty through His grace. Jezus geeft ons vrijheid en Jesus gives us liberty and freedom through grace. Hij geeft ons vrijheid door genade. And we become victorious ourselves over death through Jesus. En we zijn overwinnaars van de dood door Jezus. We can choose enslavement versus liberty. We kunnen kiezen tussen slavernij versus vrijheid. Join me in verse 18. We gaan over naar vers 18. It says, yes, Adam's one sin brings condemnation to everyone, but Christ's one act of righteousness brings a right relationship with God and new life to everyone. Derhalve gelijk het door één daad van overtreding voor alle mensen tot veroordeling gekomen is, zo komt het ook door één daad van gerechtigheid voor alle mensen tot rechtvaardiging ten leven. And here we see in verse 18 that we can choose isolation versus restoration. Dus hier kunnen we kiezen tussen isolatie of herstelling. Through Adam we receive isolation. Door Adam hebben we isolatie gekregen. We cannot have a relationship with God in any capacity. Dus we kunnen geen relatie hebben met God. And we are left all alone to pay for ourselves. En we zijn alleen overgebleven om voor onszelf te betalen. But through Jesus we're restored. We're brought restoration through His grace. Maar door Jezus zijn we hersteld door zijn genade. When He pays for me, I owe nothing. Als Hij voor mij betaalt, dan heb ik niks. And I owe nothing. Hoe zeg je dat? Dan heb ik geen schuld meer. I'm no longer seen as a sinner. Ik word niet langer gezien als een zondaar. I'm no longer labeled as dead. Ik word niet langer gelabeld als dood. But He sees me as a saint, as holy, Maar in life in Jesus. Maar Hij ziet mij als een heilige in Jezus. Join me in verse 19. Vers 19. It says, because one person disobeyed God, many became sinners. But because one person obeyed God, many will be made righteous. Want gelijk door de ongehoorzaamheid van één mens zeer velen zondaren geworden zijn, zo zullen ook door de gehoorzaamheid van één zeer velen rechtvaardigen worden. And this is the grand comparison. This is the big picture right here. En dat is de grote vergelijking. We see that one man brought sin and death into the world. We zien dat één man zonde en dood in de wereld heeft gebracht. And one man brings life and liberty and righteousness into the world. En een andere man, één man, brengt dus vrijheid in de wereld. And so in verse 19 we can choose between judgment versus justification. Dus in vers 19 kunnen we kiezen tussen veroordeling en rechtvaardiging. Sin creates a judgment against us. De zonde creëert een veroordeling tegen ons. It assigns us a consequence. Het zorgt dat er een gevolg komt. But through Jesus, we're seen as justified. Maar door Jezus worden we gerechtvaardigd. It's as if you had a loan on your home. A loan on your home. Een lening op je huis. And as soon as you make your last payment on your house, it is seen as paid in full. En zodra je de laatste betaling hebt gemaakt, is het volledig afbetaald. It is not seen as a debt anymore. Het wordt niet meer gezien als een schuld. The debt is fulfilled. De schuld is eigenlijk afbetaald. And when we receive Jesus, we choose His heritage, we receive justification. En als we voor Jezus kiezen, dan kiezen we voor rechtvaardiging. God doesn't look at us and see any debt anymore. Dus God zal naar ons kijken en Hij zal geen enkel schuld meer zien. We are justified and made right with God. We zijn gerechtvaardigd en recht gemaakt voor God. We are then adopted into His family. We zijn dus geadopteerd in zijn familie. And we are given a new identity. En we hebben een nieuwe identiteit. No longer are we seen as sinner, We worden niet langer gezien als een zondaar, but we're seen as being made righteous. maar we zien als een gerechtvaardigde. And so I want to look at a list here on the screen as a big picture. And on this, we see a long list of the things we just covered. En we zien hier een lijst van de dingen die we daar net besproken hebben. Through Adam, we inherited death. Door Adam hebben we de dood geërfd. But through Christ, we can inherit grace. Maar door Christus hebben we de genade geërfd. Death
Death punishes, but grace forgives. De dood straft, maar de genade vergeeft. Death convicts, but grace reconciles. De dood veroordeelt, maar de genade verzoent. Death enslaves, but grace liberates. De dood maakt slaven van ons en de genade maakt ons vrij. Death isolates, but grace restores. De dood isoleert ons en de genade herstelt. Death judges, and grace justifies. De dood veroordeelt en de genade maakt ons rechtvaardig. And so we're given very clear choice in this passage between Adam and Christ. Dus er is een duidelijke... We're given a very clear choice between Adam, the heritage of Christ, and Adam. Dus er is een duidelijke keuze gegeven tussen Adam en Jezus. So the question becomes, is what will you choose? Dus de vraag is, voor wie kies jij? It's like we said, there's a debt that must be paid. Er is een dood die betaald moet worden. Because I make mistakes, I have sin in my life, I must pay. Ik maak fouten, ik heb zonde, ik moet ervoor betalen. And it always comes down to your choice of who will pay for you. En het komt erop neer, wie zal er betalen voor jou? Am I going to pay for myself through death and separation from God? Zal ik betalen voor mezelf? Or will I choose Jesus, who already has paid for me and gives me liberty and freedom? Of kies ik voor Jezus die al betaald heeft voor mij en die mij vrijheid geeft? Well, let's finish off by looking at verse 20. Laten we eindigen door vers 20 te bekijken. It says, God's law was given so that all people could see how sinful they were. But as people sinned more and more, God's wonderful grace became more and more abundant. Maar de wet is erbij gekomen zodat de overtreding toenam, waar evenwel de zonde toenam, is de genade meer dan overvloedig geworden. This verse takes the time to make this just a little bit more clear. Deze vers maakt het nog duidelijker. And it kind of talks about why God gave the law. Het gaat over waarom heeft God de wet gegeven. And if you know a little bit about the Old Testament, you'll know that the Jewish people were given a really long list of laws. Als je het Oude Testament kent, dan weet je dat de Joden een hele lijst van wetten hadden gekregen. Over 600 laws. Ze hadden ongeveer 600 wetten ontvangen. And you can just say to yourself right now, I know I cannot keep all 600 laws. En je weet van jezelf dat je nooit zou kunnen houden aan die 600 wetten. I can barely keep 20 laws. Ik kan maar nauwelijks 20 wetten me houden aan die 20 wetten. As much as I try to stay within the limit of speed, I know I go over all the time. Dus hoe hard ik ook probeer om mijn snelheid te beperken, ik ga er altijd over. And in Belgium, they really make sure you stay within the speed limit. En hier zorgen ze er echt voor dat je blijft binnen de snelheid. As my wife has found out. Zoals mijn vrouw heeft. I cannot keep 600 laws. Ik kan geen 600 wetten. Ik kan me niet houden aan die 600 wetten. And while I don't claim to be a really great person, I know that if I can't keep it, no one else can either. Dus ik weet dat ik ben niet een perfect persoon, maar als ik het niet kan, kan een ander het ook niet. So why did God give this law? Waarom heeft God dan die wetten gegeven? Why did He give us something that's impossible to do? Waarom heeft hij iets gegeven dat eigenlijk onmogelijk is om te doen? This verse tells us that God gave us the law to expose our need for a Savior. God heeft ons die wetten gegeven zodat we onze behoeften kunnen tonen aan onze redder. Without something to tell us what is right and what's wrong, we'll never know what is right and what's wrong. Dus zonder iemand die ons vertelt wat goed of slecht is, kunnen we ook nooit weten wat goed of slecht is. It's kind of like if I follow Jesus, I know what Jesus calls me to do. Dus als ik op Jezus steun, dan weet ik wat Jezus dan... If I follow Jesus, I know what I'm supposed to do. Dus als ik op Jezus steun, dan weet ik wat ik moet doen. And if I follow Jesus, I know that there are some things that I do differently than the rest of the world. Als ik op Jezus steun, dan weet ik dat ik dingen anders doe dan de rest van de wereld. But at the same time, I understand that if people don't follow Jesus, they don't have the same convictions that I have. Ik weet ook, als mensen niet Jezus volgen, dan hebben ze niet dezelfde overtuigingen als mij. And if they don't follow Jesus, I cannot expect them to do what I know that Jesus calls me to do. If I know that they don't follow Jesus, I can't expect them to follow the same rules that I have. Dus als zij Jezus niet volgen, dan kan ik ook niet verwachten dat ze dezelfde dingen gaan volgen als mij. But it's the law that exposes what is right and what's wrong. Het is de wet die ons toont wat goed of kwaad is en wat goed of slecht is. And it's what reminds us of that fact that we are sinners.
Het helpt ons eraan herinneren dat we zondaars zijn. But this was all part of God's great plan. Maar dit maakt deel uit van Gods grote plan. The Old Testament of the Bible was a complete build-up to Christ's coming. Het Oude Testament was volledig opgebouwd op de komst van Jezus. Sometimes I prefer just to read the New Testament because I feel like that's maybe more accurate for today. Soms wil ik gewoon het Nieuwe Testament lezen omdat het accurater is voor vandaag. But you don't get the whole picture of what God wanted to tell us, to explain to us, unless you read the whole Bible. Maar je kan niet volledig begrijpen wat God ermee bedoelt tenzij je de volledige Bijbel leest. Because we see the Old Testament, God building our need for a Savior. Dus in het Oude Testament bouwt God onze behoeften voor een redder. Time and time again, Israel tried to do what was right and failed. Time and time again, Israel tried to do what was right and follow the law, but they failed. Dus Israël probeerde goed te doen, maar ze volgden de wet en ze faalden keer op keer. And they would fall off away from God and they'd come back. En ze gingen weg van God en ze kwamen weer terug. And they'd fall away for many, many years again. En ze gingen weer weg voor vele jaren. And they find themselves in captivity and enslavement. En ze vonden zichzelf terug in gevangenschap en slavernij. And they cry back out to God, God, save us. En ze riepen uit naar God, help ons, red ons. And then God would bring them back. En God bracht hen weer terug. And again on repeat. En keer op keer, en dat herhaalde zich opnieuw. And why was that happening? En waarom gebeurde dat? Because we could see that we had a need for a better system. Dus we hebben dus nood aan een beter systeem. And that's why God gave us Jesus. En daarom gaf God ons Jezus. You ever done something wrong and afterwards you just feel really terrible afterwards? Heb je ooit iets slecht gedaan en je achteraf heel slecht gevoeld? Particularly when you know what you were going to do was wrong and you did it anyways. Vooral als je weet, als je iets doet dat slecht is en je doet het toch. It just, for me, it creates this sick feeling and I just feel worthless afterwards. Bij mij creëert het een ziek gevoel en ik voel me dan misselijk nadien. And I go into this mode of trying to make myself feel better and clean again. En ik probeer me dan weer goed te doen voelen, maar I reach for anything I can find. en ik richt me op alles wat ik kan vinden. I try maybe listening to a teacher online. Bijvoorbeeld een leerkracht online. I try maybe listen to some Christian music. Of naar christelijke muziek luisteren. I'll open my Bible. Ik open mijn Bijbel. I'll do anything I can do that helps make me feel like I'm not, like I get cleaned up. Ik probeer alles eraan te doen om me weer schoon te voelen. And one time I finally had to stop and I had to ask myself a question. En op een dag stelde ik me de vraag. Why do I have this recurring need to try and get clean again? Waarom heb ik die nood om weer mezelf weer schoon te voelen? Because even when I did those things, I still didn't really feel any better. Zelfs toen ik die dingen deed, voelde ik me niet beter. And I had to come to the realization that I was already made clean. En ik kwam toen tot de tot de conclusie dat ik schoon was. That I had already been made right with God. Dus dat ik al That I was justified with God. Dus dat ik gerechtvaardigd was door God. I realized that all I had to do was ask for forgiveness. Dus ik realiseerde dat het enige wat ik moest doen is om vergeving vragen. It wouldn't matter how much of the Bible I had read. Het deed niet toe hoeveel ik gelezen had uit de Bijbel. It didn't matter what music I had listened to. Of welke muziek ik beluisterde. It didn't matter what teacher I had listened to. Of naar welke leerkracht ik luisterde. That none of that could make me righteous before God. Niks van dat alles kon mij eigenlijk rechtvaardig maken voor God. None of that takes away my sin. En niks van dat alles kon mijn zonde wegnemen. Those are not bad things. Dat zijn geen slechte dingen. But those things are not going to make me right with God. Maar die dingen zullen me niet rechtvaardig maken voor God. Only choosing the heritage that Jesus offers me, choosing His grace, is what makes me right with God. Dus enkel kiezen voor de erfenis van Jezus, voor zijn genade, dat maakt mij rechtvaardig voor God. And if I follow Jesus, that was already done for me. En als ik Jezus volg, dan is het allemaal reeds gedaan voor mij. All I can do is follow His feet and ask Him to forgive me once again. Het enige wat ik kan doen is zijn voetstappen volgen en hem om vergeving vragen.
Let's look at verse 21. Vers 21. It says, "So just as sin ruled over all people and brought them to death, now God's wonderful grace rules instead, giving us right standing with God and resulting in eternal life through Jesus Christ our Lord." Ja, gelijk de zonde als koning heerste en de dood, zo ook de genade zou heersen door rechtvaardigheid ten eeuwige leven door Jezus Christus onze Heer. So in verse 20 we see that the law gave us and exposed our need for a Savior. Dus in vers 20 zien we onze nood voor een redder. But in 21 we see that the law was given so that grace could abound even more. Dus in vers 21 zien we dat That grace could triumph even more. dat de genade eigenlijk overheerst, overwon. The more we see our need, the more grace that we need. Hoe meer we onze behoeften zien, hoe meer genade we nodig hebben. And the more grace that we need, the more God can show us His love. En hoe meer genade we nodig hebben, hoe meer God zijn liefde kan tonen. See, it's not that God gave us a law to make us guilty and judged. Het is niet dat God ons de wet heeft gegeven om ons schuldig te maken en ons te veroordelen. He gave it to us so we could expose our need and He could show us how much He loves us. Hij heeft het gegeven zodat wij onze noden kunnen, onze behoeften kunnen inzien en zien hoeveel Hij van ons houdt. You see, when we choose the heritage of Jesus, Jesus was made our sin. When we choose the heritage of Jesus, Jesus embodied our sin on the cross. Toen wij de erfenis van Jezus kozen, toen wij kozen voor de erfenis van Jezus, is Hij eigenlijk de zonde geworden voor ons. He became a liar. Hij werd de leugenaar. He became a thief. Hij werd de dief. He became an adulterer. Hij werd de overspeler. He became a liar. Hij werd de leugenaar. He took all of our sins upon Himself and died and paid that price for us. Dus Hij nam al onze zonden op zich en Hij stierf aan het kruis. And we see when Jesus was on the cross, He felt God turn His face away from Him. En toen Jezus aan het kruis was, dan keek God niet meer naar hem. And why was that? En waarom? Because God couldn't be with Him anymore because He had our sins upon Him. Omdat God niet meer met hem kon zijn, omdat Jezus onze zonden droeg. But Jesus didn't just pay for our sins, but He conquered death overall. Jezus heeft niet enkel voor onze zonden betaald, maar Hij overwon ook de dood. And see, the law was given so that Christ could show His love for you and me. Dus de wet is gegeven zodat God ons zijn liefde kan tonen. So if we follow Jesus, God no longer sees us through the line of Adam, but sees us as adopted sons and daughters. Dus als wij voor Jezus kiezen, dan ziet God ons niet meer als de erfgenamen van Adam, maar ziet Hij ons als een zoon of dochter van God zelf. And this is the exact design that God intended us for from the very beginning. En dit is wat God voor ons had bedoeld van in het begin. He wanted to show us how much we needed Him and how much He wanted to love us. Hij wil ons laten zien hoe hard we hem nodig hebben en hoeveel Hij van ons houdt. It's how He expresses His deep love for you and for me. Zo toont Hij zijn diepe liefde voor jou en mij. It shows us His power that He has over sin and death. Het toont zijn macht dat Hij heeft over de zonde. God gave the law to expose how much we fail to meet perfection. God gave us the law to show us how much we fail to meet perfection. Dus God heeft ons de wet gegeven zodat we zien hoeveel we tekort komen. And when we fail, it gives us a chance to see how much grace He wants to give us. En als we falen, dan zien we hoeveel genade Hij ons wilt geven. And so, at the end here, we see two forces, Op het einde zien we twee machten, death and grace, de dood en de genade, good and evil. goed en kwaad. Grace overpowers death because of God's great love for you and me. De genade overheerst de dood door Gods liefde voor jou en mij. And despite the fact that because we have sinned, we deserve death, God wanted to give us grace anyways. Dus ondanks dat we gezondigd hebben en de dood verdienen, heeft God ons toch genade gegeven. When God saw that we would have to be separated because we had sinned, it grieved His heart. Toen God zag dat we weggingen van hem en zondigden, dan maakte hem dat triestig. It broke His heart, and He had to do something to intervene. En het brak zijn hart en hij moest iets doen om ertussen te komen. And so He sacrificed everything, His own Son, to bring us back to Him. Dus hij offerde eigenlijk alles op. Hij offerde zijn enige zoon op om ons terug te laten komen naar hem. So I want to come back to the question, Ik wil nu terugkomen naar de vraag.
Question being, the statement really, that I'm not good enough for God. Dat is een statement dat ik niet goed genoeg ben voor God. And that's just the point. En dat is net het punt. You're not good enough for God. Je bent niet goed genoeg voor God. I'm not good enough for God. Ik ben ook niet goed genoeg voor God. But God gave us Jesus to adopt us into His family. Maar God gaf ons Jezus om ons te adopteren in zijn familie. You and I are not good enough for God, so He sent Jesus in our place. Dus ja en ik zijn niet goed genoeg voor God, daarom zond Hij Jezus in onze plaats. We're not good enough for God. There's literally nothing we could do to get to Him on our own. Dus we zijn niet goed genoeg voor God. Wij kunnen letterlijk niets doen om naar Hem te gaan. But Jesus and God loved us so much that He had to intervene. Maar God heeft zoveel van ons gehouden dat Hij daar tussen kwam. And so we can choose between the identity of Adam or of Jesus. Dus we kunnen kiezen tussen de identiteit van Adam of van Jezus. So what heritage will you choose? Dus welke erfenis kies jij? Grace or death? Genade of dood? I pray that you see that you're in need for Jesus and that you see how much He loves you. Ik bid dat je ziet hoeveel je eigenlijk hoe hard je Jezus nodig hebt en hoeveel Hij van je houdt. Grace is sometimes really difficult for people to understand. De genade is moeilijk voor mensen om te begrijpen. People say, well, if I don't have to follow the rules, I just have to have grace, then what's the point? Dus als ik de regels niet moet volgen en genade heb, wat is dan het punt? How do people do the right things if they're not required to do it? Hoe moeten de mensen de juiste dingen volgen als dat niet geëist wordt van mensen? And the point is that grace shows us God's immense love for us. Dus de genade toont Gods immense liefde voor ons. And when I understand how much God loves me, I stand amazed. Als ik begrijp hoeveel God van mij houdt, ben ik gewoon verbaasd. And suddenly I'm not motivated by obligation, but I'm motivated by love to do the things that He asks of me. Dus ik ben niet gemotiveerd door de verplichting, maar door de liefde om te doen wat Hij van me vraagt. And that flies in that totally is the opposite of religion. En dat is juist het tegenovergestelde van religie. Religion says you must follow the rules to be good enough. Religie zegt dat je de regels moet volgen om goed te zijn. But in a relationship with God, He says you're not good enough, but I love you anyways. Maar in een relatie met God zegt Hij, je bent niet goed genoeg, maar toch hou ik van jou. You're not good enough, but that's the point. Je bent niet goed genoeg, maar dat is ook juist het punt. You can only come to me through Jesus. Je kunt enkel naar mij komen door Jezus. And so we simply have to let go and run to Jesus instead. Dus we moeten het loslaten en naar Jezus lopen. Jesus says, let me fill the holes of your life, the hurts and the pain that you have, and fill it with love and grace instead. Jezus zegt, laat mij het verdriet en alles wat slecht is vullen met mijn liefde. And so the question becomes, what heritage will you choose? Dus de vraag is, voor welke erfenis kies jij? If there's any questions, maybe today you're just thinking in your own heart, what heritage have I chosen? Misschien denk je in je hart, welke erfenis heb ik gekozen? And maybe you have questions, what does it mean to follow Jesus? En de vraag, wat betekent het om Jezus te volgen? How do I accept this grace? Hoe aanvaard ik die genade? How do I become adopted into God's family? Hoe word ik geadopteerd in Gods familie? I would love to talk to you afterwards. Dan wil ik heel graag met jullie praten. It would be the single greatest choice of your lifetime. Het zal de grootste en de beste beslissing zijn in je leven. And you don't want to step out of the door today without knowing for sure where you stand with God. En je wilt niet naar buiten voor je weet waar je staat met God. Because we're not guaranteed tomorrow. Dus er is geen garantie voor morgen. We're not guaranteed tonight. Er is ook geen garantie voor vannacht. But you need to know that God loves you immensely. Maar je moet weten dat God immens veel van je houdt. And He has a deep desire to see you come home to Him. Hij heeft een groot verlangen om jou terug te zien gaan naar hem. It doesn't matter that you're not good enough for Him. Het maakt voor hem niet uit of je goed genoeg bent. He's done everything to bring you to Him. Hij heeft er alles aan gedaan om jou terug naar hem te brengen. Let's pray together. Laten we samen bidden. Dear Father, Lord, I'm so grateful that you love us so much. Hemelse Vader, ik ben zo dankbaar dat u van ons houdt. I'm so grateful that you love us past our failures. Ik ben zo dankbaar dat u van ons houdt, ondanks onze mislukkingen. God, thank you for loving me despite the fact that I'm a sinner. Heel dankbaar dat u van mij houdt, ondanks dat ik een zondaar ben. I'm so grateful that you loved me so much that Jesus was worth it. Ik ben zo dankbaar dat u van mij houdt. And God, I just would ask that if there's anyone here today that's struggling with that question, that they would take the time to ask it.
Als er hier iemand is die problemen heeft, dan wil ik dat ze het vragen. God, let's let your Holy Spirit move through us. Laat uw Heilige Geest door ons heen gaan. And let it turn our hearts to you. En dat het onze harten mag keren naar u. We thank you for the immense grace that you've given us. Dank u voor uw grote genade dat u ons gegeven hebt. Thank you for loving us to the point of sending Jesus to the cross. Dank u dat u van ons gehouden hebt, dat u Jezus aan het kruis hebt gestuurd. And thank you for giving us the choice to be adopted into your family. En dat u ons de keuze hebt gegeven om geadopteerd te worden in uw familie. In Christ's name I pray. Amen. In naam van Jezus. Amen. Amen.